Met moetsen en sjaals op komen de supporters tankstation de handen naar binnen. Ze pakken snopperskwot en drinken, maar er is maar één die het aanrekt. Het personeel dat botskrokken is van de ploeg gaat de politie bellen. Die is allemaal machtig onwijzig in de regio vanwege de voetbalwedstrijd ONS Snits Ajax. De groep supporters werd op het parkeerterrein aangehouden. Door de bewakingsbeelden te bezien kan de politie de dieven identificeren. Met een prot aantal collega's ben we hierheen gegaan en we hadden de hele groep aangehouden. Er zijn dus 21 man aangehouden. Ze waren in 4 auto's, 3 personenauto's en in een busje. Dat busje wie een soort met taxibusje wat inhuurd wie en die chauffeur hier nergens mee te maken, die hebben we naar huis gestuurd. Maar de man en de auto's hebben we in beslag genomen. Want de politie voert nog oorstrafbaar wordt. De auto's zit zwier vuurwerk in, nitraatbommen van die lichtzijnkogels en nog wat zwier spul. En daar lijnen ook nog restanten in van het spul wat ze stellen in. Dus bij de wedstrijd is een soort ellende vak om? Dat denk ik wel, ja. Dat was wel de bedoeling om de terror te steken en gelukkig gaan we dat onderscheppen kunnen. Het redje van de 21 supporters binnen VSZ. De oren gaan een proces verbaal krijgen.